Ik had net zo'n emotioneel moment. Mijn zwangerschapsexcee gehad. Wij zijn trouwens obsessed met... Oh my god, het is al 12:30. Mick is uit geweest, jongens. Ik ga uit huis met super nat haar. Ik ga mijn nagels doen. Oh my god, jongens, het is lente. Super mooie dag vandaag. Oh my god. Let niet op hoe ik eruit zie, maar ik had net zo'n emotioneel moment. Ik voelde gewoon voor de eerste keer echt goed die kleine in mijn buik bewegen. En ik voelde er al, want ik ben nu, even kijken, 21 weken zwanger. En ik voelde er al, of ik voelde een beetje gekriebel of een beetje... Maar dan denk je toch, ja, ik voel het, maar ik kan het niet echt plaatsen. En vandaag kan ik het echt plaatsen en het is zo bijzonder. Het is echt niet normaal. Ik moest er echt, ik ging echt liggen en echt zo intens ervan genieten en voelen. En ja, bizar. Het is echt zo leuk. En ik heb ook iets heel erg leuks gekregen van mijn tante. Dat is zeg maar zo'n 9 maanden dagboek. En daar schrijf ik gewoon ja, alles in. En nou ja, het boekje geeft zelf ook, heeft zelf ook allemaal vragen die je dan kunt beantwoorden. En je buikomvang meten, dat soort dingetjes. Zodat je het ja, na die 9 maanden, dat je dat gewoon hebt. En dat je dat ook weer aan die kleine kunt laten zien. En ja, oh my god. Oh, het is zo bijzonder en het maakt me zo blij. Het is echt, ja... Het is echt heel, heel bijzonder. Goedemorgen en welkom weer bij een nieuwe... Oh nee, ik heb eergisteren gefilmd. Huh? Volgens mij ben ik vergeten iedereen te verwelkomen bij deze nieuwe week. Het is tweede paasdag. En ik ben de enige die een beetje excited is, denk ik. In ieder geval, we gaan vandaag naar mijn vader toe. Daar gaan we tweede paasdag vieren met mijn zusje, mijn broertje, Mick, mijn oma. En gisteren was eerste paasdag. Random. Oh ja, dat wou ik doen. Ik krijg best wel veel vragen over wat ik... over mijn huid. Iedereen... heeft heel veel complimenten over mijn huid. Nou, dat heeft even geduurd, kan ik je vertellen. Want ik heb nooit echt een hele chille huid gehad. Vroeger, ja, toen ik op de middelbare school zat, was mijn huid heel onrustig. Had heel veel last van pukkeltjes en onzuiverheden. En nu is mijn gezicht best wel egaal. Maar heb ik heel erg last van pukkeltjes rondom mijn borst en heel erg op mijn rug. En dat is nu eigenlijk een beetje wel oké. Ik probeer gewoon ook een beetje te letten op mijn voeding en zo. Maar ik ben ook meteen buiten adem. Zwangerschap, guys. Maar, dus ik krijg heel veel vragen van wat gebruik je voor je huid en lalala. Dus ik ga even wat producten laten zien die ik gebruik voor mijn huid. Dit is altijd zo'n fucking struggle. Oké, dus als ik opsta, probeer ik sowieso, ik denk dat het ook wel heel veel effect heeft, een heel groot glas water te drinken. Of ik doe dat met gekookt water en laat ik het heel even afkoelen. Of ik doe met citroen erin en dan drink ik het op. Ik heb ook een tijdje apples cider, nog wat, gedronken. Dus dan deed ik een heel klein beetje van dat apple cider cider. Ik weet even niet hoe ik het heet, maar ik zet het even woef, hier zo neer.
heb gedronken, dat deed echt wonderen voor mij. Dus ik weet niet of ik dat nu mag terwijl ik zwanger ben. Ik ga het even checken, maar ik snap niet waarom ik daarmee gestopt ben eigenlijk. Maar goed, dus ik denk dat dat ook heel erg goed werkt voor het begin van de dag. Ook gewoon voor je darmen en je stoelgang en zo. Maar ook voor je huid. Dan gebruik ik eigenlijk deze. En deze is eigenlijk wel heel goed, want het is gewoon een reiniger. Eén kan het gebruiken als een masker. En wat nog meer? Oh ja, en een scrub. Ik hou daar best wel van, dat er een beetje van die harde korreltjes in zitten. Zodat ik echt het gevoel heb dat ik goed mijn huid aan het schoonmaken ben. Dan kom ik uit de douche en dan gebruik ik deze tonic. En deze heeft tea tree oil erin. Ik heb me laten vertellen dat het heel erg goed is voor onzuiverheden. Oil reducing. Dus het, ja, ik heb best wel eigenlijk een beetje gemengde huid. Maar mijn huid kan best wel olieig worden. Dus dat stopt die. Dus dat is echt, het werkt ook echt. Ik merkte echt verschil toen ik dat ging gebruiken. Dan, nou ja, normaal heb ik gewoon een soort van bijpassende dagcreme. Maar die was op. Dus toen heb ik... Ik moest ook overnachten toen met The Voice ergens. Dus toen moest ik even snel een dagcreme hebben. Dus toen rende ik naar... Opnames waren ook best wel vroeg. Dus toen rende ik naar een Ethos. En toen heb ik gewoon deze gekocht. Dat is gewoon een dagcreme voor alle huidtypes. Nou ja, weet je mensen, dit werkt gewoon heel chill. Dus die zorgt een beetje voor hydratatie. En ja, die werkt gewoon chill. En dat is dan mijn huid. En dan breng ik make-up op. Voor mijn overige huid. Nu ik zwanger ben, probeer ik me heel erg goed in te smeren. Dat is echt heel belangrijk, zeggen ze. Dus dat doe ik dan ook. Ik heb heel lang kokosolie. Of heel lang. Een tijdje. Alsof ik jaren zwanger ben. Kokosolie gebruik. Maar ik kreeg daar heel erg jeuk van. Dus ik weet niet of dat te maken heeft met het merk. Type merk kokosolie. Hij staat nog hier. Dit heeft mijn vader voor mij meegenomen. Het ziet er heel erg weird uit. Maar dit is gewoon een fles met echt pure kokosolie. Dus voor mijn verjaardag had ik van Patrick iets heel erg lekkers gekregen. Dat is deze. Ik weet niet of je het heel erg goed kan zien, want hij is op. In ieder geval, het heet Estelle & Thild. En het is een BioCare Baby Pregnancy Body Oil. En deze is echt heel erg goed. Maar hij is op. Bijna. En hij heeft gezegd dat hij dit bij Skins heeft gehaald. Dus dat zou ook best wel prijzig zijn. Dus ik ga heel even kijken hoe duur dat is. Want ik vind dat dit best wel werkt. Maar ja, het is ook best wel een kleine verpakking. En aangezien ik nu 22 weken zwanger ben en dus nog iets minder dan de helft moet, denk ik dat ik over ga stappen op iets anders. Ik heb heel erg gelezen dat vitamine E-olie ook heel erg helpt. En bij de Ethos kon je volgens mij ook een soort van palmer kopen. Daar smeerde ik me vroeger mee in. En dat hebben ze daar ook. En dan ook met kokosolie en nou ja, whatever. Dus dat, daar kom ik nog later op terug. Maar ik heb eigenlijk best wel een tijdje dit kunnen gebruiken. En dat was echt heel chill. Geen jeuk, niks. Dus dat was heel fijn. Verder heb ik, ondanks dat ik nul last heb van zwangerschapskwaaltjes, heb ik wel last van zwangerschapseczeem gehad. Dat is nu weg. Ik had het heel erg op mijn schouder hier. Maar dat is nu gewoon helemaal weg. Het is nu ook gewoon lekker zacht. Ontstond niet. Dat kwam niet zomaar. Daar heb ik dit voor gebruikt. En nou ja, dat haal ik gewoon bij de apotheek. Want het is gewoon echt witte, ongeparfumeerde vaseline. En dat is gewoon heel erg vet. Er zit echt gewoon niks in. Het is echt puur om het vet te houden. En met die zwangerschapseczeem werd het heel erg droog. Gelukkig geen open wonden of iets viezigs. Maar het werd gewoon heel erg droog en schilverig. Dus toen heb ik dat opgesmeerd. En toen was het gewoon binnen een paar dagen gone. Yes. dat was even in het kort wat ik gebruik voor mijn huid.
verder is nog steeds niemand wakker. En moeten we er over een half uur zijn bij mijn vader. Dus dat is mega chill. Dus ja, ik ga me verder aankleden. Want ik ben ook nog niet helemaal klaar. En dan gaan we lekker Pasen vieren bij mijn vader. Zoveel zin in. Hey, happy Easter. Zo, ik ben net thuis van de fotoshoot, maar ik had heel snel na de fotoshoot had ik de make-up eraf gehaald, maar ik heb gewoon zo in de trein gezeten. What the fuck? In ieder geval, het was hartstikke leuk. Een fotograaf Marloes, zij is super leuk, echt zo'n Brabants chick, geweldig. Die wou heel graag met mij samenwerken. Dus we hebben hele leuke foto's geschoten. En zoals je kon zien. Dus ja, ik ben heel benieuwd naar het eindresultaat. Verder komt mijn zusje zo en ga ik lekker een maskertje doen. Want ja, na zo'n fotoshoot en dan met die doekjes. Ik vind het toch bizar slecht voor je huid. En het voelt ook super sticky. En het is ook helemaal nog niet goed eraf. Dus, let's do that. Yes, ik heb dit masker op. Zo lekker van Garnier, wat ik al had laten zien in My Favorites. Mijn zusje is hier, die komt elk moment de deur. Ja, daar is ze hoor. Vul je mij nou? Oh, ik zag het al niet. Ja! Hi! Oh my god! Ja, dus wij gaan eventjes lekker chillen. Wij zijn trouwens obsessed met een nieuw Insta-famous iemand. Nee, YouTube famous. Oh, YouTube famous. Zij? Sarah's Day heet zij. Jullie moeten haar even checken op Instagram. Zij inspireert ons zo erg. Niet normaal. Ik wil helemaal fit life, healthy. Positief zijn in het leven. Zij is zo bubbly, maar op een goede manier. Maar toen ben ik echt haar hele storyline gevolgd. Nou, jullie moeten haar even checken. Het is zo... Zij is echt... Goals. Goals in life. Oké, zo hyped up dat wij boodschappen gaan doen. Want Mick en ik, zoals ik al zei net met mijn zusje, wij zijn zo fanatiek met healthy eten. Dat is niet normaal. Dus we gaan nu alleen maar goede boodschappen kopen. Je is echt voorbereid. Hier. Besef gewoon die tasjes. Ja. Jeez. Maar ik hou van boodschappen. Ze houdt van boodschappen doen. Nou, ik kan jullie vertellen, ik hou van een heleboel, maar niet van boodschappen doen. Wel. Maar dat is gewoon even fresh start of the week. Wat gaan we eten deze week? Wat kijk jij hierna? Oké, we zijn in de... Mick. Wat doe jij hier? Maar oké, we zijn in de Maxis en het is gewoon zo rustig. Ik hou hiervan. Wie houdt er nog meer van? Als er gewoon niemand in de supermarkt is. Moet even kijken. Albert Heijn. Empty. Lidl, empty, love it. We zijn weer thuis en alles is aangevuld. Fruit for years. Ik ga het koken. Love it. Koelkast is zo heerlijk gevuld met alleen maar gezonde dingen. Kijk niet naar dit. Dit hadden we over van een feestje. Dit staat hier al heel lang. Oké, whatever. Nee, we hebben hele gezonde dingen gekocht.
Love it! Ik heb de meest walgelijkste nagellak ever. Kleur. Dit moest voor een fotoshoot. Ik ga het filmen. Ik vind het zo onsmakelijk voor mensen. Ja, dat realiseer ik me nu ook, maar ja, whatever. Wij zijn Sarah's Day aan het kijken. So obsessed. Laten beseffen. Oh my freaking lord. Healthy life. Yes. En dit was het weer, lieve mensen. Ontzettend bedankt voor het kijken naar mijn vlog. Ik zou zeggen, als je nog niet geabonneerd bent, abonneer je dan alsjeblieft. Dat zou ik ontzettend leuk vinden. En zet een leuke comment below. Deze week was weer een random week. Ik weet nog niet of ik heel veel heb gefilmd of zo. Ik had ook wat meetings staan. Wat leuke dingetjes die een beetje in het vooruitzicht komen. Het is altijd zo spannend met dat soort dingetjes. En je kan daar weinig over zeggen omdat het nog nergens op slaat. Maar goed, er zijn wat dingetjes gaande. Dus dat is altijd wel leuk. En verder heb ik gewoon lekker gechilled. Ik ben echt ontzettend van mijn zwangerschap aan het genieten. En dat is gewoon heel erg fijn. Ik ben nu 5 maanden zwanger. En ik voel me echt zo gelukkig. En ja, zo erg blij. En ik heb gewoon heel veel zin in de toekomst. Dus blijf mij volgen. En ik zie je volgende week weer met een nieuwe video. Mwah!